Kijk babe, hoe groot is de ruimte. Dit is de hek. Dit is allemaal tuin. Mango. Het is een hele grote. En de huis is daarachter. En dit is allemaal gras. Maar het enige nadeel is dat. Kijk, een flat tegenover. Die kijkt onze tuin in. En dit is allemaal bomen. Is ongeveer 700 vierkante meter. Heel veel ruimte. Kijk, grote muren met elektrische bescherming, ja, de hekkie, de fans. Nou, aqui vai ter o que fazer, viu? Oké, dit is de voorkant. Als je binnenkomt. Nou gaan we het huis naar binnen. Kijk, dit zijn de raampjes. Dit is een schuifdeur die binnen het huis gaat. Maar ik kijk wel even wat hierachter zit. Oh ja, nog een gang die naar achter gaat. Dit kunnen we ook afsluiten hier zo straks. Kijk, oké, zijn we binnen. Dit is een soort van kamertje. Dan kom je binnen. Ik ga naar de kamers eerst. Dit is de eerste slaapkamer. Dit is met een badkamertje. Zie je? Deze badkamer is wel ruim. Dit is die andere slaapkamer. Zie je geen kasten? Zo, dat scheelt. Dit is de main ding. Er is geen licht. Dit is die andere badkamer. Die algemene. Andere slaapkamer. Zo, er zijn 3 slaapkamers, eentje met badkamer in. Kijk, en vanaf deze slaapkamer kijk je naar achteren, naar de ruimte. Zie je? Nog een ruimte hier. Maar we gaan zo omlopen nu. Dit is de open keuken, een soort Amerikaanse stijl, denk ik. Met een, en nou, dit is, ja, kan ook een woonkamer worden. Ik weet niet precies de indeling hier, maar. En hier zijn we buiten, de achterkant. Kijk, een beetje gras hier zo. Daar is een kamertje. Hier is waar de mensen, ja, is de wasruimte, zeg maar. Daar is nog een kamer. Maar er stinkt een beetje het tapijt, zo ik ga niet meer naar binnen. Maar dat is allemaal nog een kamertje daar zo. En hier is de kamer van Pocelli. Ja, waar gaat u blijven als deze huis doorgaat? Kijk, eigen badkamertje ook voor Popo. Maar hier buiten is allemaal, kijk, zie je, is gelijk, is niet zoals hier, kijk.
Dit is de plafond, goed het loopt. Maar alleen hierachter, daar binnen niet. En hier kun je ook een tuintje maken, zeg maar. Hier aan de achterkant. En hier is dezelfde gang waar naar voren gaat, zie je. Daar gaat allemaal naar voren. Maar jammer is van die flat daar. Voor de rest is er niks naast, alleen die flat. En de locatie valt mee hoor. Oi. Ali no Parque Anhanguera, pra você, o que você acha? Eu não sei nem onde que é. Parque Anhanguera, você vai pegar a T63, onde tem um campo 24 horas, E subir. diretão. Mas lá pro lado Depois daquela ponte do Parque Anhanguera. Mas lá pro lado do Buriti ou não? Não é no lado do dia, perto do CT do Goiás. CT do Goiás ali é onde que eles treinam. Então, no pé do... É, no Você acha que não T63. vai se ouvir? Mas é, lá é MT-63. Não, é que lá é 85 depois ainda, não? Não, querido. Aquele lá. É o campo do Goiás. É o campo do Goiás, onde eles ficam concentrados. Eles treinam. Eu não sei onde que é. É muito longe de lá? Kijk, dit kan een woonkamer worden. Ik weet het niet, schat, maar daarachter is ook een hele grote ruimte. En zo ziet die in Bailey een beetje van de slaapkamers. Kijk, eentje hier, eentje hier, badkamer tussen en nog eentje hier. Ik hoop dat je kan wel zien, maar het is niet zo genoeg verlicht, want het is 8:45 's ochtends. Maar wat ik leuk vond was dit. Kijk, als je naar buiten gaat. Kijk hoeveel tuin heb je. Hier kan ik 8 honden hebben. Kijk, zie je? En daarachter is de hek. Maar ja, we gaan naar de volgende. Hier is ook een ruimte om te chillen buiten. Voor je hangmat en dingen.